Sì, amita soprano, ma studia na Maastricht Conservatorium. E mi famiglia, mi mamma, mi tanta, insegnami musica, canta. E sempre nang tabisa bota un cantante classico. Okay, so tonight I sing Aboso, Padu Lampe, also from composers Di Corsau, Jacobo Palm en Wim Statius Muller. Ja, ook met zijn kleinzoon, Alexander Kraft van Ermel. Die heeft me begeleid op de piano vanavond. En ja, als duo zing ik ja, liederen in Papiamento, maar ook in het Spaans. Uit Cuba bijvoorbeeld, Ernesto Lecuona, Siboney heb ik ook gezongen. En straks zing ik aria van Puccini, O mio babino caro, e Bésame mucho. Ture clásico nang di gente di Caribe sa. Di quanto è importante per te le canzoni anche vivo di una generazione differente in nuovo? Para me è musica ta viva pa sempre. Ja, het hangt er vanaf hoe je het vertolkt, maar ik vind het hartstikke leuk om muziek uit ja, eeuwen voordat ik geboren ben weer nieuw leven in te blazen. En ja, daarom wil ik natuurlijk ook graag nieuwe muziek schrijven of componeren, nieuwe liederen in die stijl. En hebben we ja, een combinatie gemaakt van Caribisch met percussie, tumba, van alles. En het een beetje ja, in een ja, like a new generation sound. Vivian Lampe è testigo a noche di lo che va dedicata a sua tata. È algo grande. Sì, het hopi grandi pami. Op de gala van Casa di Cultura heb ik Padu Lampe zelf ontmoet. Hij zat in de zaal, ik was zo vereerd. In mijn repertoire zijn er weinig componisten die nog leven. Dus ik kan het echt waarderen. En ik ben echt super blij en trots dat Vivian Lampe, zijn dochter, ook hier aangekomen is en ze ook in de zaal zat. Qui con sala yenga sine kita bisabo. Sala no tiene un stoel habri. Sí, voor mij is het ja, een gozo, puur geluk. Ik wil voor zoveel mogelijk mensen altijd zingen en ze de inspiratie en de ontroering mee laten maken. Wat ik ja, met mijn stem doe, de verhalen die ik vertel. Dus het is voor mij super bijzonder. Het is echt een sonho tabira verdad. En echt. De laatste dagen dacht ik van, oh jee, het wordt zo erg, ik ga flauw vallen, I will die. Zo grote impact heeft het, dit concert Caribbean Classics op mij gemaakt. Wat je een bon gente para acompanhar-bo e esta viva e música de su abuelo. Para bandi, anto é uma noite hobby especial e papo também, amigo. Oh, mas hobby especial nesta. É primeiro que nós organizar algo concerto maneira sabe com Caribbean Classics com música antiga, música moderna. Então, nang ja, como te explicar, nang find a way para combinar tour, para nós come together. Então, ja. We hebben iets prachtigs gemaakt hier. Alleen de opening al. Weet je, we voelen ook het publiek. Het leeft. Het is niet het normale stille muziek. We moeten netjes zitten. Mensen zingen mee. Er wordt gedanst. En ja, ik kijk uit naar de tweede helft. Waar nog meer feest komt. En ja, om met Imara te mogen spelen. Weet je, dat is een nieuwe wereld die open gaat. Want ik speel solo. En nu dat we inderdaad een hele nieuw repertoire kunnen maken. Dat inderdaad ook wat mijn grootvader gespeeld heeft met Tika Giel van Aruba. Ja. Dat wij inderdaad nieuw leven kunnen blazen in muziek waar gewoon te weinig aandacht voor is. Ja, ook ik met Isaki ta un primer viaje postando atrás junto y no lo vete última hora. No, seguro no. Nee. Maar het is zo speciaal. En het probleem is, als ik haar begeleid, ik moet blijven spelen. Ik kan niet achterover zitten gaan genieten en tranen wegpinken en mijn kippen. Ik moet ook zitten concentreren, maar het is een samenwerking werkelijk. Een goede start. Ik kan niet mooier voorstellen. Vanaf de eerste dag dat we hier hebben gerepeteerd, we begonnen met Siboney. Ik heb het nog nooit voor een publiek gezongen.
Maar er was een chemie, ja, we begrepen elkaar, we voelden elkaar aan en dat is gaan groeien. En dat is ja, voor mij echt een droom Begin als van je iets een moois. pianist-begeleider hebt. Waar je echt zo kan samensmelten. Maar goed, daar moet ik ook ja, de moeite voor doen. En het is niet dat het gewoon altijd zo Uit de lucht komt uit de vallen. lucht komt vallen. Je hebt een pianist en hij gaat je helemaal begeleiden en kent elke adem en elke rubato. Nee, dus dat is echt zo mooi gegroeid. Ben ik ook super, super blij, super dankbaar, vereerd. En ik voel echt de muziek en de talent van zijn grootvader dat voorleeft in hem en zijn moeder. Dat is zo mooi. Alsof hij er nog is. Maar dat is het mooie van de muziek. Ja, We ja, hoeven het leeft al onze voor. vrienden die we in de muziek hebben gekend, en mijn opa, Padou, die blijven leven. Ja. Daar hoeven wij nooit afscheid van te nemen. We kunnen ze gewoon hier in de zaal zien meekijken en knikken van ja, wij Sigi, bom. E com que mensagem botin pa e hoben, você bota hoben, bastante hoben. E pa bibe saki nang e mantener canção nga que tá imortal. Na mang die heen en entre outro a forma parte di himno, e Aruba, etc. Nee, het is dan onze identiteit, dan onze cultuur. Eigenlijk, ja, je kan vertellen wie je bent, maar de muziek doet het altijd beter voor je. En ja, wat erbij, Leeuwvoikas, ik probeer echt, hoe zeg je dat, het eerste waar je van gaat huilen, Ja. is de muziek van je eiland. Ja, ja, dat komt De gewoon, commissariora, dat komt gewoon binnen in die in je eigen taal. solo, je playa nang. Je hoort alles, je hoort in de muziek de palmen die bewegen, ja, de De zee. warmte van de mensen. Je hoort alles wat Aruba biedt, of de natuur, of het hele Caribisch gebied. En de warmte van de mensen, dat hoor je in die muziek. En dat kan je niet echt vertellen, maar in de muziek ben ik gewoon daar. Dan ben ik op het eiland als ik het zing. Maakt niet uit of ik het in Düsseldorf zing of hier, maar het was voor mij ja, echt goud waard. Om dat samen te doen en ook met de andere artiesten, Tamara Nivila, Danny van Kessel, Vernon Chatelain. Ze hadden percussiepiano en nog een andere zangeres, Tamara dus. Dus die combinatie is echt gewoon, ja, weer all Caribbean en all the classics from the Caribbean, but the newer generation. Dan de andere die men al 20 jaar of 15 jaar ziet en hoort. Dus voor ons is het ja, gewoon een nieuwe stepping stone to a new Caribbean that meets classic. Éxito e tocos bom para futuro. Masha Você quer prometer step? Babini voor die Aruba, Masha Danki. Ja, Ja, de oude speciaal. Masha Danki en iedereen op Aruba. Ik hoop jullie gauw weer ja, te ontmoeten. Als we samen als duo of weer als quintet op Aruba ook een Caribbean classic kunnen brengen. Ja, nice. Amigo, un saludo mo hen lang também. Dank je. Toerinnen naar Aruba, die ook naar mijn concerten komen in Casa Cultura. Hallo, leuk jullie ook hier weer te zien. En binnen 4 oren altijd de beste nieuws, de beste interviews. En ja, we kunnen niet wachten om terug te gaan naar Aruba. Ja, lieve groetjes ook aan mijn tante Gloria Connor. Zij heeft aan het begin gestaan van ja, mijn zangcarrière. So thank you so much for all you did. And, This is the result. This is the result. I hope you're very proud in the concertgebouw. And yeah, I know you're thinking of me. So thank you for everything.